welkom weer terug bij Megarasa TV. Wij gaan vandaag een heerlijke tahu gerecht maken, namelijk tahu telur petis. Nou, wat is tahu telur? Nou, tahu kennen jullie natuurlijk allemaal. Tegenwoordig kan je ook overal krijgen. En telur betekent in het Indonesisch eieren. Dus het is tahu met eieren en petis, dat is dit. Petis is Indonesische garnalenpasta. Maar dit is wel anders dan een terasi. Deze heeft een structuur van een appelstroop. Dus het ziet er ook al uit een appelstroop, maar het is gemaakt van garnalen. Van gekookte garnalen. Nou, we gaan nu gelijk beginnen met de tahu. Die gaan we even snijden in blokjes. Dit gaan we in kleine blokjes snijden. Je kan natuurlijk iets groter maken, maar ik vind het lekkerder als het kleine blokjes zijn. Zo, die gaat even terug. En dan heb ik hier, we gaan eerst even allemaal voorsnijden. Dan heb ik hier bladselderij. Die gaan we ook even hakken. En dit gaan we pas op het einde gebruiken voor de garnering, zeg maar. Dit is ook echt lekker voor dat frisse smaak. En een beetje bosuitjes. Even de puntjes weg. Ik heb deze al gewassen. Dat hoef ik alleen maar zo te snijden. Ik heb er niet veel nodig hoor. Zo. Oké. Dan is dat gedaan. En nu heb ik hier 3 eieren. Die gaan we even breken. Een beetje zout erbij. En ook een beetje peper. En even loskloppen. Nou, het is echt heel makkelijk gerecht om te maken. Het is wel heel lekker om te proberen als je denkt van ja, wat moet ik doen met de tahu? Nou, dit dus. En nu doen we de blokjes tahu in de eieren. En die gaan we dan even mengen. Nou, de tahu zit nu gemengd met de eieren. En die gaan we zo meteen bakken. Dus je maakt eigenlijk een soort van omeletje van. En terwijl ik dat doe, maak ik dan de saus. En ja, dan gaan we zo meteen even kijken. Nou, vind je tot nu toe de video leuk? Vergeet niet te liken. En natuurlijk niet, als je nog niet geabonneerd bent op dit kanaal, doe het alsjeblieft. En ook druk op het belletje. Dan weet je wanneer ik weer wat lekkers maak. En nou, als je denkt van oké, wat heb ik nou allemaal gedaan? Het komt goed, want alle recepten staan op mijn site. Dat is megarasa.com. En natuurlijk ook, vergeet ook niet om mij te volgen op Instagram. Oké, nou, dan gaan we even deze heerlijkheid bakken. Nou, ik heb mijn kookplak weer klaarstaan. En nu gaan wij olie in de pan doen. Zo, de pan is al warm. En dan doen wij
de eieren en de tofu mix in de pan. Zet ik iets hoger. Een beetje verdelen. Hij is weer een beetje afgekoeld, maar dat geeft niet. Voor degene die net komen op mijn kanaal, ik heb een nieuwe inductiekookplaat. Dus het is de tweede keer dat ik gebruik. Gisteren hebben we lekker kip cashew gemaakt. Dus die moeten jullie ook gaan checken, want dat is super lekker. Nou, die is dan aan het opwarmen. En dan doe ik gewoon even deksel erop. Zo is de bovenkant ook mooi gaar. En ondertussen gaan we de saus maken. En dan heb ik hier 1 teentje knoflook. Ga ik even schillen. Die gaan we even in de oelekan doen. Dit is dus een Indonesische vijzel. De cobek en de oelekan. We hebben 1 teentje knoflook en dan hebben wij sambal oelek. Je kan natuurlijk verse peper gebruiken of cabai rawit. Alleen ik ga vandaag een beetje vals spelen. Oh, hij moet natuurlijk wel goed. Zo, we doen hem even daar. Ik doe 1 theelepel sambal oelek. Als je van pittig houdt, kan je natuurlijk wat meer gebruiken. En dan de garnalenpasta, oftewel de patis. Die gebruik ik ongeveer 1 eetlepel. Kijk, je ziet dat de structuur, dus het lijkt echt meer op een appelstroop. Het is ook net als de terrassi gemaakt van garnalen. Alleen bij terrassi is dat gemaakt van de gefermenteerde garnalen. Kijk hoor, even checken. Ja. Oh, kijk, hij is nu aan het bubbelen. Dat is heel mooi. Die doe ik even een beetje iets lager. Zo. Dus hebben we die. En dan heb ik hier warm water. Die heb ik net gekookt. En die gaan we zo meteen even toevoegen. Maar ik maak deze even fijn. Voornamelijk de knoflook maak ik ook even fijn. Ja, het lijkt echt op een appelstroop. Je kan dit natuurlijk ook met een keukenmachine gebruiken, hè? Maar ik dacht, ik laat jullie een keertje zien met een echte oelekan. Cobek, dus de eigen Indonesische vijzel. Oké, we gaan die knoflook, die moet dan even goed fijn gemaakt worden. Nou, dat is natuurlijk makkelijk, want je ziet die witte stukjes. Dat moet straks niet meer te zien zijn. Nou, het ziet er goed uit. En nu doen wij de pindakaas. Ik heb hier de pindakaas. En, oh, dat is heel erg plakkerig. Ik heb pindakaas gekozen. Je kan natuurlijk ook zelf geroosterde pinda gebruiken, maar pindakaas is natuurlijk net iets makkelijker. En als je pindakaas gebruikt of koopt, dan kijk op het etiket op de achterkant dat je weet dat het echt 100% van geroosterde pinda's bestaan. Dus niet alleen, dus niet allemaal E-nummers of palmolie. Dit is toch het lekkerste. Dus echt alleen
geroosterde pinda. Kijken, dan doe ik even een beetje. Ga even de... Dan ga ik weer mengen. Hij wordt natuurlijk gelijk dikker. Ondertussen ga ik heel even kijken. Nou, gaat goed. En dan nog eventjes. En dan hebben wij de ketchup manis. Kijk weer 1, 2, 3. Ik doe nog eentje, 4. Ja, dit recept doe ik meestal gewoon echt, maak ik gewoon uit de hand. Dus ik maak het eigenlijk nooit zo, 2 eetlepels of 2 theelepels. Ik doe het gewoon met de hand. Maar nu moet ik natuurlijk goed maken voor jullie. Maar ja, als jullie denken van oké, wat heeft ze ook weer allemaal erin gedaan? En dan ga ik achteraf natuurlijk alles even weer kijken. En dan zet ik gewoon goed op mijn website. Dat is megarecept.com. Daar staat alle recepten in. En als je natuurlijk net mijn YouTube kanaal hebt gevonden, vergeet niet te abonneren. En ook deze video liken. Nou, ik heb hier gekookt water. En die voeg ik even toe. Want ik wil hem wel een hele goede sausdikte hebben. En nu is die nog een beetje te dik. Nou moet ik even zachtjes roeren. Nou, de saus is gemengd. Nu ga ik even proeven. Hij is lekker. Maar ik vind toch dat het meer patis moet. Meer patis. Ik denk zo. Ik heb net 1 eetlepel gedaan en nu doe ik dan ongeveer de helft erbij. Dus 1,5. Oké. En dan doe ik nog 1 theelepel ketchup bij. En dan een klein beetje water. En die weer gaan we weer voorzichtig mixen. Alles is nu al goed gemengd en de knoflook is ook al goed gemengd. En nu kan je eigenlijk mooi met een lepel mixen. En wat ik hier ook nog meer heb is de taugé. En die gaan we zo kort blancheren in kokend water. Oké. Nou, de saus is zo goed als klaar. Ik heb hier voorgekookt water. En die gaan we gewoon even snel blancheren. Dus echt een paar seconden. Het taugé erin. Heel kort. Nou, dat is echt zeker 3, 4 tellen. Zo. Weer eruit halen. Mijn pannetje is te klein.
uitlekken. En dan gaan we even kijken. Oh. Nou, ik kan het natuurlijk zo flippen, maar ik ga toch proberen om... Ik ga iets gevaarlijk doen. Nee, dit is geen koekenpan. Eigenlijk moet ik een koekenpan hebben. Oké, daar gaat hij. 1, 2. Een beetje ei daar, maar je geeft niet. Maar het is mij wel gelukt. Dus, als je durft, thuis, houd er rekening mee dat je een rommeltje kan maken. Maar ja, dat het vies kan worden. Maar goed, het is mij gelukt. Nou, er hoeft geen deksel meer op en hij is dus bijna klaar. Dan kunnen wij serveren. Die valt wel mee. Mijn man was een beetje bang achter de camera, maar het is mij gelukt. De tahu telur is klaar, de saus is klaar en de tauge hebben we geblaseerd. En nu kunnen we opdienen. Nou, ik heb net natuurlijk de tahu telur geflipt, maar als jullie denken van oké, dat ga ik niet, doe het vooral niet, want het kan natuurlijk gevaarlijk zijn. Doe het, je kan het natuurlijk doen als je zeker weet dat je het kan. En als je denkt van oké, dat gaan we niet doen, dat kan je natuurlijk gewoon in stukjes doen. Dus dat is ja, een reminder. Het kan gevaarlijk zijn natuurlijk. Nou, dan gaan we hier met een mooie tahu telur. En dan hebben wij de tauge. Die leggen we gewoon erbovenop. Ik hou wel van heel veel tauge. Dus die ga ik gewoon allemaal gebruiken. En dan heerlijke saus eroverheen. Toch even pakken. Dit is toch wel wat anders. Dit is overigens heerlijk met warme witte rijst. Of lontong. Lontong is een kleefrijst. En als je denkt van wat is dat, dan ga ik volgende keer laten zien. Zo, gewoon lekker de saus allemaal gieten. Allemaal opmaken. Heerlijke saus. Gaan we aan de kant doen. En natuurlijk de bladselderij. Of als je niet hebt, is blad peterselie ook goed. Met de bosuitjes. Ik vind dat heerlijk. Ziet er gelijk heel gezellig uit. En natuurlijk de gebakken uitjes. Zo. Nou, de tahu telur is klaar. Nou, dat was echt makkelijk om te maken, toch? Dus dit kunnen jullie ook proberen. En ja, als je deze video leuk vindt, vergeet niet te liken. En natuurlijk, als je nu pas mijn videokanaal ontdekt hebt, vergeet niet te abonneren. En natuurlijk druk op het belletje. En als je denkt van, oké, wat heeft ze allemaal erin gedaan? Je weet het niet meer. Geen probleem, eronder staat een directe link naar het recept. En ja, check ook mijn Instagram en volg mij. En als je dit gerecht maakt, tag mij en laat in de comments weten wat je ervan vindt. Nou, eet smakelijk. Ik ga deze smullen. Doei!